Het liep er eerst helemaal net op. De Lietse A-klasse weer nog aan de gang en op de achtergrond zitten de A-klasses al jaar aan het inzielen. Maar het hier niks met zielen te krijgen. De wie helemaal geen wien. Ja, we zeggen even zeker Heerskop aan boord, want die had zijn zoon nou aan het roer zitten. Want die hier van de morgen ik al net zielt. En ik denk misschien wel dat wel op deze manier. Maar deze vrouw, Saskia Westerhoven, die had de leiding en die vertrouwde op dat de berichten goed wien en dat er wien komen zou. Alleen dat doet die wien kwam. Toen moesten ze heel veel bij de start verliezen. Want die wien die draaide maar en die draaide maar van het oosten helemaal naar het westen. Op de Tjoekemar werd het lang dwarren voordat het alweer starten werd. Maar dem had die tunnel is, zei ze. En dan komt het helemaal clear. En dan is er in zijn wien. We zeggen even bij Sibu Siesling. Een mooie wien, zelfs zo nou en dan. Wien krijgt fjouwer op die Tjoekemar. Dus het wie van de skippers skitterend, zei Piet Wouda. Nou, en dan maar eens zien hoe het in de start komt. En dan zien we dat een van de favorieten van de titel, Marijn Alsthoorn, eigenlijk helemaal net goed bij komt. Want de Rader Roek die gaat daar mooi omheug. En hij kan net omheug komen. En ertussen zit nog zeker Heerskop. En die komt ik net omheug. En eigenlijk ben die beide man het slachtoffer van de start. En dat betekent dat ze er net goed bij komen kennen. Zeker net in dat eerste rakje. Nou ja, je show je de oren. Ja, je show je hetzelfde nog een keer met zeker Heerskop. Die komt er net goed bij. En hier zit de man bovenin. En daarachterin, ja, daar zit een heel soort, die matten een bepaalde kant uit vanzelfs. Nou, dan komen we in de richting van de jonge Jasper bij de Heugste Tonnen. Achter de Rader Roek. De Rader Roek gaat er nog eerst om, maar de jonge Jasper hier wat meer gang. En dan komt de Eelkje met Jeroen de Vos. En dan gaat Lucas Bauma ertussen. Ja, hij moest even naar beneden horen, die ene was Jelle Talsma. Maar het koer krek nog. Hij verrichtte, zei maar, van het vooruit dan maar. En dan zomaar dat is de voortkomst. Maar dat hier misschien beter net zijn ze kennen. Want Lucas Bauma die zou een belangrijke rol in deze wedstrijd spelen hier op de Tjoeken. Maar met de skippen dus in Ingens win hier. Tony Brunel komt er bij die ton ik nog correct tussen. En dan ga je de kopgroep haast wat vormen. Want Makkam komt er boven, maar die zal wat beliekjes jaarmaten in de vierde street. En de rest van het spul komt er massaal omheen. Massaal. Want het weer maar een liets rekje naar de Heugste Tonnen die deze keer. Want omdat de starten wat in de midden lei en ze hier geen tijd meer om dat te verhoren. En dus kon je daar wat moeilijk komen. En zie het Marijn Alsthoorn helemaal en dan helemaal ik achterom bij die tonnen. Want hij hier een minder start had en kon er net goed uitkomen. Hij zoekt beziekje wat naar voren dus komen. Maar achterarend wisten de boeren slagen dat maar ten dele. En dan had je een prachtig gezicht op het hele beeld, op het hele veldje wat voortgaat. En er zit Lucas Bauma en er zit Jelle Talsma en er zit de Eelkje en er zit de Rader Roek en de jonge Jasper. Vrouwtje Oorzinga zit al binnen voor de tonnen en had dan alle egaars om goed om die onderste tonnen te komen op wij naar het cruiserrek. En dan komt de Rader Roek achterom. Het ziet keer altijd goed op die Tjoekemar. En dan komt de rest van het veeltrek achterom. En dat maakt breed uit. Heel breed uit. Want je moet een eind omvaren om de oren te geleden te maken. Zie, hier gaat de hulle onderste tonnen. Dan in de eerste draaien omheen. En dan komen de eerste 4, 5, 6. Dat komt ik nog wel goed. Maar dan komt het. Jellas Banstra die gaat om de tonnen. En die gaat al vrij roem om de tonnen. En dan maakt die oren kilometers en kilometers verder. Om maar een goed in het cruiserak te lezen. Om maar goed aan de hug te komen te kennen. Maar dan lees je dus een heulijn achter. En dat betekent dat de kop van de wedstrijd Joert. Die hier vrij zielen. En die man met hele eind omzielen. Om bij die tonnen te komen. En dan goed bij die tonnen te komen. Nou, het slagen de meesten absoluut net vanzelfs. Want dat je Sanijn omzielen. Dan kom je nooit op die dicht bij die tonnen. Zien hoe al die mannen daar omheen komen en ze vergringen zichzelf. Want ze wonen, ja, dat Loverien in, daar pak je de winst. Maar die pak je net in het heelwiens en vaderwiens rek. Nou, daar komen de man dan al hier rond. En dan is er in een godsje. En dan denkt daar een wist de boer, dat ken ik wel in, dat koe ik wel. Maar hij weer gelukkig dat het zwarte wief een goede vlaag kreeg en dus wat naar beneden komt. Want toen hield dan de gelegenheid om daartussen. En daar zitten de Jester Mothers ik in die buurt en daar zitten de KL nog. Dan besjut dat de favorieten en waaronder Jirik zeker Heerskop net goed naar voren komen kon. Maar ik vertelde je al, dat binnen die hulle eind om. En dan is hier een situatie tussen de Rader Roek en de Eelkjes, de noemen 2 en 3. En dat komt net helemaal goed. We zien net goed in beeld wat er exact nog aan weer. Maar dat zal in de van dit programma wel verteld worden. Maar Jeroen de Vos, de skipper van de Eelkje, die was van boord hellen. En hier nogal wat bloed aan de hollen om naar de medische dienst vervierd te worden.
En toen zei aan boord van Elkje Wander van der Pal, die nam het roer en die zei van ziele jongens, er weer achterom. Want we moeten van die laatste plakken weer aankomen. Nou, dat kon ik gebeuren. Maar je kon er natuurlijk nooit meer komen. En dan zie je dat vrouwtje Oorzinga eerst op de tonnen komt en dat Lucas Bouma als het om de tonnen komt. En dan komt het hele spul verder. En dan is er een reed vlagje bij de Raderhoek, bij Giel Kalsbeek. In de situatie met de Elkje had hij dat vlagje te vast in hellen. Maar hij zit intussen op een vierde plak achter Tony Brundle. Nou, hier komt dan de rest van het veld beziekje om naar voren te komen. Met de Elkje Hundal achterom. Maar Wander van der Pal die wil alleen maar zien laten dat je dan terug ziet kennen. Ik al ga je dan geen skipper meer. Nou, zij bloedt voor vrouwtje Oorzinga geen enkel probleem meer zelf. Had eigenlijk ik net achterom jongen. Dat hoorde ik net. Met deze man, Lucas Bouma, ben ik heel tevreden met zijn tweede plakje. En dat wie ik een hele goede prestatie. Hij ziet er wat roem terug, maar hij komt wel in snelheid er te pas. Gebeurde er dan achter naar wat Jelle Talsma en Tony Brundle. Die zitten op nummer 3 en die zitten op nummer 4. Draaien zit voorop in bij Jelle Talsma. En dan draait Jelle Talsma heel gehoorzaam. En dan liep het dat voorlopig de situatie zat die wie. Maar de rest van het veld, ja, die zit er nou weer om te klimmen. Marijn Alshoorn komt al wat naar voren, maar net hele volle. Hij komt net uit de achterlijn wij. En dat betekent dat die man de positie in het klassement wat verliezen aan vrouwtje Oorzinga. Want vrouwtje Oorzinga, ja, dat is nog wel de kampioenskandidaat zelfs. Maar dat is altijd een gevaarlijk verhaal. Want ik de eerste maanders komen er Joert net aan de pas en zakje dus in het klassement. En dat geldt voor al die orenman der achterin die daar zitten en net naar voren komen. Nou, dan is er nog één situatie die het verhoor ik ken, want dan staat Jelle Talsma. Ik krijg net bij die tonnen komen, maar ik wil het mij een opzitter dwaan. En beziek het er om heen te komen. Maar dat slag het net al heel. En dan hadden ze een lietse probleempje daar bij die tonnen. En dan zei ze die man, ja, we moeten maar eens even omzien hoe we dat goed spelen kennen. Maar dan zien wij het van bovenaf. En dan zien we dat Jelle Talsma, die zei van ik maak maar een slagje in de ronde. En dat betekent dat Tony Brundle Joert Sammer opstoomt naar het tweede plakje. En dat Jelle Talsma, die had goed genoeg, want ze vallen weer op de weer wel. Nou, je ziet hem nog even de lemsters, die er mooi diep in zakje. Zandtemperatuurs en windverschil ga je dan op zand mooi het zoeken. Maar hier is de winnares van Joert, dat is vrouwtje Oorzinga. Ze gaat al ver steen. Jerk het wel? Ja, ik jer het. En dat is de tweede oerwinning voor vrouwtje Oorzinga. En dan kan zij zien hoe ze in dit kampioenschap te landen komen. Maar dit viel wel heel goed. Nou, wat we dan Lucas Bouma. Geen enkel probleem gaan. Je hoort er fantastisch tussen terug. En de tweede man die heet Tony Brundle. En die showen hier varen. En de rest van het klassement die maaien maar van Arjen de Boer. Nou, voor de verleden giet dan nog eventjes de hele uitslag op kaart hier bij Ichtenbregen. Op 1 dus vrouwtje Oorzinga Meijer, 2 Lucas Bouma, 3 Tony Brundle, 4 Jelle Talsma, 5 Michiel Kalsbeek. En dan pak ik er even een peer tussenuit. Jelle Tadema op het 10e plak, Arend Wisse de Boer 12e. En dan staan er gewoon onder een Sikke Heerskop, 15e. Ja, zeker, het zit er echt. En laatste Jeroen de Vos. Brengt dus bij het algemeen klassement. Op 1 dus, vrouwtje Oorzinga Meijer. Met 8,2 punten minder dan de nummer 2. Marijn Olsthoorn met de Emanuel. 3 Tony Brundle, 15 punten joggen. 4 Lucas Bouma, Sontje komen joggen. Dus het god daarachter is wel redelijk grut. Gerrit Tadema 5, Jelle Talsma 6. En dan gaan we weer naar onder een ta. En dan zien we bij de degradatiekandidaten. Want ja, zo is het dan. Sikke Heerskop, 14e, 15e Walter de Vries en 16e Robert de Jong.